We staan bij John van Dijk in de couturierzaak in Roermond. Ik ben Arwin en ik kom uit Iran. Ik ben ongeveer 4 jaar in Nederland. Ik woon in Roermond en ik heb een heel speciale dag vandaag. Ik heb een modeshow bij John van Dijk. Dit is allemaal kleding die jij zelf hebt ontworpen. Hoe ben je tot dit gekomen om zelf kleding te gaan maken? Ik heb zelf geleerd die alles een neutenopleiding gehad. En zeg maar, ja, die begonnen van 14 jaar. Toen ik 14 jaar was, begonnen met eigen zaken zelf, zeg maar. En ja, voor 15 jaar begonnen met kleding, vrouwenkleding, zelf geleerd. En zeg maar zo ontwerpen zelf en alles heb je zelf gedaan. Dan ben je 15 jaar en dan woon je nog in Iran, neem ik aan. Ja. Maar leer je dat dan helemaal zelf of heb je dan niet een leermeester nodig? Ja, ik heb alles zelf geleerd. En ja, begonnen met mijn zaken of mijn eigen, zeg maar, die kleding voor mijn moeder of mijn zussen. Ja, alles zelf losgemaakt en kijken zo en hoe gaat het en hoe moet ik knippen. Je hebt de kans gekregen van John eigenlijk om hier in het centrum van Roermond ook jouw kleding te tonen. Ja. Dus je hebt eigenlijk ook voor de eerst een beetje een plek waar je ze kan laten zien. Hè? Ja, ik ben blij om bij John van Dijk voor de eerste keer show organiseren. Maar dit is voor de eerste natuurlijk, maar dit is niet voor de laatste. Ik wil eigenlijk verder met John van Dijk gaan. En ja, ik ben blij om bij John blijven en meer ervaring, zeg maar, ervaring krijgen. Dat is het beste voor mij. Dit is een heel nieuwe ervaring. Ja.